Door die hele COVID-ellende heb ik mijn bedrijf versneld en succesvol opgeheven. Ik heb een zakje geld overgehouden en ik ga terug naar Nederland, zodra het kan. Maar ik zou mijn Jeep heel erg graag mee willen nemen. Kan dat uit? Nou, een Jeep meenemen, dat is een auto met een heel hoog energielabel en daarop wordt in Nederland een flinke BPM geheven. Dat betekent dat het antwoord eigenlijk is, dat kan altijd uit. Wat zijn de voorwaarden? Je moet de wagen langer dan 6 maanden in bezit hebben gehad. Je moet ook echt uitgeschreven zijn uit Nederland. En als je hem in Nederland importeert, mag je hem gedurende 1 jaar niet verkopen. Maar dan nog, wat kost dat? Nou, het transporteren van een Jeep zal inclusief verzekering zo'n 2000 euro zijn. En als die dan binnenkomt als verhuisgoed, dat is de bedoeling, dan bespaar je aan BPM en aan BTW vlot 10, 15.000 euro. Dus ja, als je heel graag die Jeep wil blijven rijden, dan zou ik zeker zeggen, neem hem mee. Het kan echt uit. Zelfs als je hem na een jaar verkoopt, dan geldt dat je waarschijnlijk hebt gereden zonder afschrijving. Want Jeeps zijn nu eenmaal heel veel goedkoper in de Verenigde Arabische Emiraten. Nou, mooi meegenomen in deze donkere tijden, lijkt mij.